We hebben hieronder nog eentje liggen. Als het goed is dit met, ja, dus met rook. Hier en daar met rook. Ook hetzelfde principe. Je ziet hier inderdaad hebben ze er rook bij gedaan. Dat is ook een stuk zwaarder hoor. Dat is mooi voor overdag. Een mooie rookspoor achter. Ja, dat is heel apart dat spul eigenlijk. Normaal kun je er niet zo aankomen. Maar Professioneel vuurwerk. professioneel vuurwerk inderdaad. Ja. Wordt echt in shows en zo gebruikt. In Amerika zit heel veel. Mensen die het zelf maken, van die echte pyro's. En hier zwaar, maar dan ook zwaar, maar dan ook zwaar naar bodem. Hier ook het. Ik weet niet waarom. Ja, het enige wat ik kan bedenken is dat het hele spul er gaat omhoog, maar het hele spul komt ook weer naar beneden. Het kruid gaat er alleen uit. Dus ja, het is nogal een flink apparaat. Als je dat op je hoofd krijgt ben je wel mooi bekroond. Maar je hebt wel een mooie blauwe plek op je harses daarna. Dus dat is het enige wat ik kan bedenken waarom het dan niet zou mogen. Maar ja goed, als je het ergens gewoon veilig afsteekt zoals wij het altijd doen in onze video's. Wij zijn erkende professionele, maar vooral veilige pyro's. Kun je dat gewoon afsteken. Ja, absoluut. Als je zo'n ding ooit gaat afsteken, doe het dan op een voetbalveld of midden in het veld. Want als dit ding op een auto terechtkomt, dan ben je nog niet jarig. Absoluut niet. Tenzij je goed verzekerd bent. Absoluut, maar ik denk dat dat geen ene verzekering dekt.